Er rijdt er maar één in de macht. En dat is onze 78 stadsprint. Jelle de eerste. En dan doen we even de kaarten schudden. Geef ik aandacht voor de speech van onze machthebber voor de vastelavond. Jelle de eerste. Buitenmars, afmars. Lief Vlarinnekes en Vlarissen, welkom allemaal. Bij dit traditionele moment van de overdracht van de sleutel en daarmee de macht van ons wereldstad aan mij, de 78ste stadsprins van de Vlaamse gelijn. Dit is een droom voor mij, dat hier nu uitkomt. 11 jaar nadat ik de scepter als stadsjeugdprins heb afgegeven. En kijk, hier sta ik nu. En geloof me, dit is te gek. En dat Gertje dan ook nog voor mij zingt. Eenmaal prins de morgen weer van ons eigen wereldstad. Vandaag wil ik toch nog eens speciaal bedanken. En welkom heten. Papa, mam, dank voor deze mogelijkheid om hier nu te staan als de 78ste stadsprins van de Vlaamse. En mam, ik weet één ding zeker. Opa, dat kijkt van boven met. En deze twee mannen hier, u wil ik gewoon bedanken. Want dat die elke dag weer voor mij klaarstaan, dat is wat ik uitkrijg. Twee toppers neven mij, die er voor mij zijn, is echt de scepter moet afgeven. Die dit net zo helpen waak als dat ik dat doe. En daarom ben ik ontzettend lief met deze mannen. Jongens, kerel, welkom en hartstikke bedankt. En Deni, veer kan je ook samen voor een wetenschap. Dank u. En ik heb het net over deze twee mannen gehad. En ik vind het zelf ontzettend chic dat ze hier staan. En ik hoop dat jij dat ook vindt. Maar even eerlijk, wat staan ze er geweldig op, hè?
Ja, en het houdt niet heel veel gescheld. Of het pak van Bob, dat hij niet gepast. Het wordt niet goed gekomen dan. Klein meidfuitje van Vlaris Max. De houdt 11 centimeter van zijn meidlint afgeknipt. 2 keer afgezegd. En nog te kort. Ja, inderdaad. Dat is een vastelavondsleedje van Paul en Leo. En als disjockey, wij tegen het. Muziek voorbij. Gooi teksten gebruik in Ger, dus ook vandaag. En dan is dit het moment. Burgemeester Hans Verheijen is nu gewoon grootvorst van de Vlaarsen. En ik regeer de komende 3 dagen lang. En even om een ros, grootvorst Hans Verheijen heeft mij toegefluisterd dat hij stiekem zijn hart heeft verloren aan de Wereldstad. En aan de Vlaarsen. Grootvorst, dan wil ik je een goeie tip geven. Geniet de komende dag van de ganse stad. Want als ik klaar ben met mijn regeerperiode deze 3 dagen, is het maar de vraag of alles bij het oude is gebleven. Ik heb nu de sleutel. En met ons thema door met Gijf door, moet je alles afwachten. En hoe de sleutel terecht gaat komen. En misschien, grootvorst, kent je in de tussentijd inschat werken aan de relaties in de regio. Want wie hier weet, Verheijen, hier in Glen, een geweldig schoon Barbara ziekenhuis. En dat zie je in hele vleuer het Wever ziekenhuis houden. Zet niks over de keuzes die Zuiderland vandaag moet maken. Kijk, door mij het vertrouwen te geven deze dag, kent geen zorgen dat de meeste nu kindertjes straks geboren werden in de Wereldstad. En niet bij de wijnburen. Dan draag je ook bij aan ons thema van dit jaar. Want om de vastelavond door te geven, hebben we veel nu Vlagilletjes en Vlaarsen nodig. Dus dat geboortecentrum moet gewoon binnengehaald werden. Leef vastelavondsvriend. Bij het opstellen van mijn lijstje met aandachtspunten voor mijn regeerperiode moet ik bekennen dat er steeds meer positieve dingen hier in ons Wereldstad zien gebeuren. Heb je gezien wie schon ons oud stadhuis verlegen is? Met vastelavond, Paasje, Christmas, dan gaan de lampjes aan. Dank je Jos de Eerste Kremers, mijn voorganger, stadsprins, uit 1981, nu 44 jaar geleden. En daarmee wordt het hart van ons Wereldstad gemarkeerd. En geloof me, dat horecaplein, dat kunt er zeker weten. En wie deze wijk bekend wordt gemaakt, kunt dat nu bewegen. Stadskamer M1 met koffiebar en ontmoetingsplek. En wie chic wordt het stadhuis als veel dan nog het cultureels aan toevoegen, zowie een permanente expositie over de geschiedenis van Glen met gratis toegang. Wij willen dat nog niet bezoeken. En de Roodzaal
zitten we niet alleen in de stroomzaal, maar ook voor de raadsvergaderingen van de Vlaarsen. En dat balkon, niks geen kanon of kanunke, daar wordt de sleutel overhandigd, zo wie vanmiddag aan de stadsprinsen voor het oog van het volk. En Grootvos, als je dan toch in die relatiegesprekken zit met een compaan Roel Wever, vraag hem dan maar eens wie hij dat geregeld heeft in Heerlen. De Schelmertoren is ingebroek door vastelandsvereniging De Wingbulen. En daarmee wordt een monument gebroek en behouden voor de gemeenschap. Vrijen, dat kennen we hier toch ook zeker? En wat te denken van ons nu gaan op rook. Dat wordt zelfs nu gans compleet met 50 meter zwembad. Daar kunnen we en Veer en al die verenigingen hoe hartelijk zwemmen, sporten in de sporthallen. Met schone horeca en het ganse jaar schaatsen, ijshockeyen, noem het maar op. Echt chic voor dich, Dylan. Daar gaat Geer met de eters ontzettend van genieten. Want wat ze Jezus, dat zuster nergens. En boete, en u verdikte ijsbaan. Dat daar gaat er niet meer af. Boem, paf, af. Kijk, en dan leek het er even op met dit project en schijf schaats wordt gereden. En de kosten veel te hoog worden. Verzin er gruutsch op dat dit nu echt gerealiseerd wordt. Met dank aan onder andere ons Gelijnse wethouder Leon Geilen. Maar als stadsprins met de sleutel van ons wereldstad moet ik toch wel wat kritisch zijn. Verheyen en schoon horecastruitje. Dat kreeg nu bestemming. En veel weer als dat idee is de gemeente niet gekomen. En nu gaat het weer op een schip. Heb je er nu wel vertrouwen in dat het gaat werken? Of gaat de geschiedenis zich herhalen en wordt het centrum nog weer verzouwd als gelijk op een schip gaat? Maar wie ik al zag, muziek verbijt. En dan heb ik het niet over de stoelendans die momenteel in de gemeenteraad gaande is. Kijk, het kan altijd voorkomen dat een van de 37 raadsleden aanvragen. Dan kunt je nog wel gaan leren van de Vlaarsen. Die hebben daar gaat op gevonden. Gewoon een vervanger neerzetten. En kijk eens even. Daar zijn de 2 vervangers. Mochten er 2 goed vallen, hebben we hier nog 2 vervangers. En zeg nu eens eerlijk. Zo'n oude Klaas valt echt niet op je in de raad. De orde van de Gulden Humor wordt in 2023 uitgereikt in de wereldstad. Aan oud-gouverneur Theo Bovens. En vorig jaar wordt het weer prijs. De uitreiking van deze hoogste vastelavondsonderscheiding nog een keer in Zittert gelijk. Dieu Grootvos. Waar gaat vuil om 2 keer achtereen in Limburg, gans Limburg op bezoek te krijgen. En ook als gemeentebestuur te moeten presenteren. En wie begreep het de speech van Lex Uiting wel gaat losgemaakt. Meer vrouwen aan de macht binnen de vastelavondsverenigingen was niet pleidooi. Nu heb ik uit zeer betrouwbare bronnen vernomen dat er zelfs wethouders zijn. Die ambitie hebben voor de raad. En ja,
en wethouder van het vrouwelijk geslacht. Nee, zie hij niet gedruimd vannacht, zie waar een prinses. Maar gijt voor een carrière switch van wethouder naar raadslid. En niet de gemeenteraad, maar de raad van 11 van de Vlaarsen. Ik vraag me af of ze aan alle voorwaarden kent voldoen. En al heeft ze de middelen in de portefeuille, meedoen en bestaansrecht gekregen, is nog wel een opgave. Misschien kunnen we een soort van stage afspreken en daarbij een ervaren Vlaris zo lang mogelijk op de wethouderstoel zitten. Tja, hun verdal alleen is voor en kennen we dat mis. Misschien Frans Mullis, hier bijzonder geschikt voor. Hij weet zaken op orde te schatten, is een kei in onderhandelen, houdt altijd het onderste goed te kan. Draait al jaren de kleine kas bij de Vlaarsen, dus met de middelen zit dat ook wel goed. En ik wil best installen als de wethouder ook kind voldoen aan die zwaar eisen voor de raad van 11. Immer hetzelfde aan, met volle theeblaaien lopen, want Frans kent dat als de beste aan de kleine kas meedoen. Goed kunnen tellen. Kijk, Vrijen ook nooit een neugen voor ons financiën gekregen als de burgemeester de middelen ook had. Dat meent dat er tussen mijn aftreden en mijn uitroeping 12 jaar. Maar, meneer Verheyen, tussen mijn uitroeping en tussen mijn aftreden en mijn uitroeping van u zou toch echt maar 11 jaar. En natuurlijk, wethouders hebben het ook niet gemakkelijk. De Vlaarsen ook niet. Zeker niet als ze bij de uitroeping van Joy de Neester van de Uren zijn en dan volgeknooid werden met gaat wat liek op poeiersokker. En dan Mienepop de show willen geven. Nee, Opperbert. Geer zag er geweldig goed. Zal er toch niet voor gezorgd hebben dat de Vlaarsen nog randdoorheen zijn? Zet ze mijn foto in de Gare Vlaars met de naam van Tij de Neeste en het jaar 2024-2026. Goed, dat ik hier nu even de hand ga krijgen. Vlarinnekes en Vlaarsen, ik voel me beter als ooit tevoren. Witse wou horen, gebeuren dat het kind, heb ik verrekte goeie zin. Uw stadsprins Jelle de Neeste is er klaar voor. Samen met mijn adjudanten Bob en Bas en stadsjeugdprins Dille de Neeste met zijn adjudant Meesen gaan ik nu voorop. Doeg met Gerdoor, dat is het thema van dit jaar. En ik vraag u, laat niet mis alleen staan. Pak u samen, pak me vast vastelovend. Geef door dat zo'n stukje geluk, dan gaat dat niet verloren. Huf de glazen in de lucht en geniet 3 dagen lang. En Grootvos, dat komt er nog één keer. 11 jaar geleden heb ik de scepter afgegeven. Maar mijn vastelovendshart is altijd blijven leven. Dit jaar ga ik weer voor en breng muziek in de Gelijnse kleur. Maak spas en geniet door alle